Vinden jullie ervan? De Kia e-Soul. Dan moet je zijn voorganger eventjes ervoor halen. Hè? Dat was, vond ik, een vrij mislukte poging van Kia om iets hips en trendy's te maken. En het lijkt alsof ze dat bij de ontwikkeling van deze nieuwe Soul, de derde generatie, hebben losgelaten. Laat het nou niet hip, maar laten we nou eens gewoon een goede, functionele middenklasse bouwen. En wat gebeurt er? Hij ziet er hip en trendy uit. Mede door die voorkant, hè? Dat kijkt een klein beetje voorover, een klein beetje boos, een tikkeltje dominant ook. Dat hoekige is gebleven. Hij is in totaliteit ietsje volwassener geworden. Maar is hij het wachten waard? Is dit nou een auto, een elektrische auto, waar je wat aan hebt? Doel op zich is, hè, bij een autofabrikant, dan lukt het ook vaak niet. Kijk bijvoorbeeld naar wat Opel presteren met de Ada, best een leuk autootje. En het moest een soort van reactie zijn op het geluk wat Mini met de Mini had. En uiteindelijk lukt dat niet helemaal. Deze e-Soul, daar bouwde overigens Kia er inmiddels 1,6 miljoen van de Soul generaties. Deze is een beetje SUV-achtig, maar ook niet meer dan dat. Dus geen vierwielaandrijving. Hij staat ook niet hoger. Hij heeft ook niet alle aanpassingen aan het onderstel waardoor je de ruigheid in kunt. Nee, hij is bedoeld voor de, nou, laten we eens wat zeggen, de rauwe city jungle. Een keertje op een stoeprand parkeren of zoiets. Hier en daar misschien in het gras of in de viezigheid, maar verder komt hij helemaal niet. Dit is een gezinsauto, elektrisch, vol met functionaliteiten, die er grappig uitziet, die bovendien een bijzonder interessante aandrijflijn heeft. Een bruikbare aandrijflijn. Die aandrijflijn die kennen we natuurlijk, hè? De Hyundai Kona Electric heeft hem ook. Een 64 kWh lithium-ion accu die watergekoeld is. Dus een state-of-the-art techniek ligt hier in de bodem verzonken. En dan voedt hij een 204 pk sterke elektromotor. En dat is meer dan genoeg. Van 0 naar 100 een heel eind onder de 10 seconden. Kijk. Altijd kracht voorhanden. Ook wel weer een heel klein beetje, zeker hier in die herfstomstandigheden, een klein beetje wielspin van de voorwielen. Dat ligt aan de kracht, maar dat ligt ook aan het feit dat die kracht direct vrijkomt. Heel tegenstelling tot een auto met een benzine- of dieselmotor, die moet eerst eventjes op toeren komen. Die moet het eigenlijk even naar zijn zin krijgen. Zo'n elektroauto niet. Gas geven, op dat pedaal drukken, is boep, krachtsexplosies. Maar daar kun je dus ook heel relaxed mee rijden. En wat ik fijn vind aan de aandrijflijn van deze Kia e-Soul, zou ik een beter Soul kunnen noemen, want de e staat voor electric, maar een Soul in Nederland is altijd elektrisch. Dus het is een beetje dubbelop. Maar goed, lekker aan de aandrijflijn is de mate van regenereren. De flippers achter het stuur, daarmee kan ik instellen in hoeverre de auto afremt op de motor, zeg maar. Kijk, dit is standje 2. Dit is stand 3. En dan remt hij echt. Dan gaan de achterlichten, de remlichten gaan uiteraard ook aan. En hoe meer die afremt, hoe krachtiger die afremt, hoe meer energie die opslaat in de accu. En hoe meer gratis energie dus uiteindelijk hebt. Het voordeel ten opzichte van de e-Soul, ten opzichte van de Kona, de auto waarmee die zijn technische architectuur deelt. Hè, het is eigenlijk een soort van tweeling. Maar allebei met een eigen categorie en een eigen label. De ene Hyundai, de andere Kia. Hoort namelijk tot één concern. Het voordeel ten opzichte van de Kona vind ik dat het rijgedrag wat uitgebalanceerder is. Hij zit voorzichtig, hè, zei ik, dynamisch en voelt wat steviger aan. Hij helt wat minder over en hij heeft ietsje minder wielspin op het moment dat je wat vroeg op je gas gaat. Het is in totaliteit, vind ik hem, een slagje volwassener. Maar goed, dat uiterlijk moet je wel aanspreken. In dat opzicht is de Kona Electric weer een, ja, ietsje meer 13 in een dozijn. Prima, goed, maar niet zo uitgesproken. Deze e-Soul wel, die is wel uitgesproken. Ik vind het leuk. Jullie denken er misschien anders over. En
hoe ver kom je dan met zo'n elektrische Sol? Nou, eigenlijk is dat ook weer overeenkomstig met die andere producten uit Korea. De e-Niro, die diezelfde aandrijflijn heeft. Althans in ieder geval dezelfde batterij, dezelfde accu. Je komt er, als je echt doorrijdt op de linkerbaan, je liever niet houdt aan de snelheidslimieten, dan rij je ook gewoon, nou, 370, 380, 390 kilometer ver op een volle accu. Rij je normaal, rustig, liefst ook hier en daar een beetje binnendoor, de snelweg een tikkeltje mijdend, dan ga je naar de 450 kilometer. 450 kilometer actieradius. Dat is mogelijk in deze auto. En dat zit hem dan ook nog in het feit dat de accutechniek die gebruikt wordt in deze e-Sol ten opzichte van zijn voorganger, de vorige elektrische Sol, is bijvoorbeeld veel minder kobalt gebruikt. De accutechniek is moderner, watergekoeld dus ook, en daardoor is die efficiënter. En minder kobalt, ja, dat zal wel, denk je dan. Kan mij dat schelen of er wel of geen kobalt in zit? Daar is toch wel wat voor te zeggen. Kobalt komt voornamelijk uit Congo en dat wordt gewonnen daar uit de grond. Kobaltmijnen. En de arbeidsomstandigheden zijn er op zachtst gezegd niet zo heel erg prettig. Sowieso niet in Congo en ook niet in die mijnen. En hoe minder van dat soort spul er noodzakelijk is, hoe minder gezeur en ellende daar dus eigenlijk gebeurt. Overigens, de telefoon waar je waarschijnlijk deze video op zit te kijken, zit er accu in. En in die accu zit ook weer kobalt. Dus het zit in veel meer dingen dan alleen in elektrische auto's. Maar feit is dat hoe minder we daarvan gebruiken, nodig hebben, hoe beter het is. Het zou natuurlijk ook schelen als ze de arbeidsomstandigheden daar aanpakken. Goed, dat is een ander verhaal. Toch weer wat handige rijhulpsystemen op deze auto. Enerzijds zorgen die systemen ervoor dat het rijden makkelijker wordt. Het wordt dus eigenlijk gewoon comfortabeler. En anderzijds zorgt het ervoor dat de auto dus met jou aan boord veiliger door het verkeer in wordt geloodst. Strepen herkent hij, voetgangers herkent hij. Het zijn systemen die je vaker ziet, maar die zitten ook op deze auto. Wat prettig is, en dat waren ze eigenlijk even een beetje vergeten daar bij Kia, is een app waarmee je kunt communiceren met de auto. Zeker bij een elektrische auto wil je weten of die accu vol zit. En dan constant naar de auto te lopen, dat schiet niet op. Dus zijn er tal van appjes. Al die autofabrikanten hebben een app. En dan kun je dus zien het wel en wee van de auto. Je kunt zelfs de verwarming aanzetten en een tal van dingen. Maar goed, dat hadden ze dus eventjes niet bij Kia. Nu wel, de UVO-app werkt uitstekend. Wat ik ook fijn vind aan de Kia e-Soul is dat hij de lader, de stekker eigenlijk, in de neus heeft. Ja, maar waar is dat nou? Denk je dan links, rechts, achterin, voorin, aan de zijschermen? Ja, nee, niet. Er zijn situaties dat je een laadpunt hebt in het midden en dan twee parkeerplaatsen eigenlijk. Nou, op het moment dat de ene parkeerplaats vol is, moet je dus jouw auto op die andere parkeerplaats gaan plaatsen. En dan moet je dus gaan mikken dat jouw stekker in de buurt zit van dat laadpunt. Nou, als je hem nou midden voor in de neus hebt, zoals bij de e-Sol, dan rij je je autootje erin. En dan kun je er altijd bij. Dus je hoeft niet achterom te gaan zitten clearen. Het is in mijn optiek gewoon de beste oplossing. In het midden van de neus, daar moet de stekker zitten. Is het een goede elektrische auto? Is deze auto voor jou geschikt? Ja, love it or hate it. Je moet het design moet je aantrekkelijk vinden. Ik vind het aantrekkelijk. Hij heeft die fijne app. Hij rijdt dynamisch. Hij steekt erg goed in elkaar. Het is mooi afgewerkt. Prima kwaliteiten. Het is gewoon een goede elektrische auto die lekker ver komt. Die voldoende snel laat. Zeker met dat drie-fase systeem dat er aankomt. Hij is niet goedkoop. Dat niet. 243.000 euro voor een compacte middenklasse. Dat is wel geld, hè? Dat is wel geld. Maar goed, zet je dat dan weer af tegen de concurrenten die er nu zijn. Die rijden of veel minder ver met een volle accu, of ze kosten hetzelfde of ietsje meer. En dan zit hier wel die 7 jaar garantie op. Dus ja, het is een goede auto. Het is een fijne auto. En als je dan puur kijkt naar de capaciteiten die heeft op het gebied van elektrische auto's, dan is het ook nog eens de maatstaf. Dus ja, dit is een fijne auto. Fijne elektrische auto.